In de oertocht volgen we mensen bij de veerboten van het Amelon en Schiermonnikoog. Joert volgen we Timo Ridder. Het is 20 uur 16 in Holwert. En Timo zal de Joert verzorgen dat ze op het Amelon weer eten kunnen. Bij het transportbedrijf is van de morgen alle vracht binnenkwam van de verschillende supermarkten op het eiland. Die vracht is uitsorteerd en we staan op het punt om te vertrekken naar de boot, maar 4 vrachtwijn. Je moet bij deze boot geven met 4. Oh ja. En dan jou het zien komen er 2 combis. En jou het al 1 of 2. Zo? Het is heel soort eigenlijk. Ja. Ja, er hoort verspullen in voor de supermarkten. Ja. Voor 2 verschillende supermarkten op Ameland. En ik had de kranten erin. Voor de winkels en de medicijn voor de huisartsen. Oh. Belangrijk. Die is dat een deel. Die brengen we weer bij ons op een loods in Nes. Ja. En dan je dat er weer uit. En dan brengen ze dat met lichtste auto's, brengen ze dat spul weer, het lichtste spul weer voor. Oké. Het is nou de rustige periode en toch gaan we nog met 4 vrachtwijn de boot op. Ze eten heel wat op het eiland. Ja, dat klopt. En drinken. Ja, ik hou eens hier in zijn, want uiteindelijk een keer wat zakjes en ik word dat er helemaal. Dat is ongelooflijk. Ja. Ja. Nou ja, goed. Mensen met direct niet aan drinken en vooral de vakantiekaarten, dan komen er wel 40 toen. Ja. Totaal. Terwijl er maar 2500 op het eiland zijn. Hoor. Ja. Je hebt 34 auto's. Ja. En dan hebben we nog wat lichtste busjes voor het lidgoed al jaar. En het rijdt hoofdzakelijk op Amelon. We hebben op Schiermonnikoog hebben we een vestiging. We rijden alles van pakketje tot bouwmateriaal, levensmiddel, veevoer. Timo is wel een echte eilander, maar hij wint het nou op een festival. Ja, ik ben geboren op Amelon. Ik heb 22 jaar wennen. En toen ben ik naar de festival verhuisd. Nee, jongens ergens heen maat hoe dat dan wil ik net een auto over te bespreken of ergens over te wachten. Timo had ook de kranten van de boot bij hem. Morgen. Goedemorgen, joh. Ik wil de kranten hebben. Alsjeblieft. Beroepschauffeurs hebben een eigen plakje op de boot wat reserveerd is voor ze. Daar zit ook chauffeur Pieter Boersma. Hoe betiert wie dat van een morgen? Ik maak om 6 uur ik de wekker. Ja. Dus, nou, dat varieert te zien hoor je al wel bij. Dat valt mij. Dat valt mij. Ja, ik ken hem een nacht met. Mooie tijden op de been. Ja. Dus, daar maakt Johan met morgen eerder. Ja, Johan had je hem trucs laden, toch? Ja, die gaat morgen al om 3 uur. Iedere morgen. Het Eurotraai ben ik voor mij naar voren gekomen, ja. Ja, nou goed, ik ben het zo gewend en ik vind het mooi daar. Ik ben een beetje mooi op dit dus. Die jongens die erbij, dus ik ga mijn situatie er een aanpassen en ik maak het graag zo doen. Ik vind het mooie woorden zo, ja. En ik ben al jong thuis, dat ben ik een hele verhoring. Ik ga liefst 30 jaar altijd een s'nachts van huis weg. Oh ja. En nou ben je al jong thuis, ja, je gaat wat meer tijd voor je hobby's. Dat is wel lekker. Je gaat naar de loods jaren, uw eigen loods. En dan gaat het lidspul zetten we eruit. Dat wordt weer verdeeld door orenauto's en liedste busjes. En daarna dan gaan we naar de andere 2 adressen lossen, de supermarkten. En die zet ik te wachten op een vers goed. En dan kunnen we de schappen weer vullen. Ja, precies. Ja. En dan kunnen de mensen weer eten. Ja. De lading die eruit maakt wordt eruit hellen of oerplaats naar een oren auto. En ook de kranten bij mij kwamen bij de auto's. De boot hier een kwartier vertraging en daarom had Timo zo gauw als mogelijk als je eerste klant. Nou, de meesten die weten wel dat er vertraging is met de boot. En dan weten de klanten dat ik wel. Ja, die hadden er meestal wel begrip voor. Van de week stond hij hier om. Ja, toen was je wel extreem vroeg, 20 over 8.
Oh ja, dat is dan weer de andere uiterste. Dat was 7:18 stond hier op de lossen. Ja. Ja, we hebben nou net van de boot af. Ja, dus soms is het ook 9:30, is de boot 9 uur aan. Kijk, als spar ook te laat is bij de boot, dan komt ook 5 uur later je vracht. Ja. Die dat je na 5 minuten later je vracht hebt, dan heb je gelijk een paar uur later. Kijk, tot volgende hè. Yo, hoi. Nou, het bedrijf is van mijn heideman. Ja. Dus ik ben er mee opgegroeid. Nou, ik wil altijd chauffeur worden. Dus nou, dat is wel lukt. Ja. Dan ga ik zien hier internationaal rijden. Nou, dat is leuk, ik wel wat aan. Dus dan mooi heb ik de keuze maken om jongens thuis te wijzen, gewoon voor uzelf te rijden. We hier in het bedrijf vroeger bij huis te zetten in Halm. Ja. Nou, en daar gebeurde ik alles. Daar weer de vrachtauto's en het bedrijf besteedt 120 jaar. Ja. Vroeger begon met hinder en wijn. Nou 34 vrachtauto's en iets van 44 man personeel. Ja. Ja, mijn pa kan ik nog herinneren. Ja. Toen wat ik nou weet is dat er al wat op lichte auto's er iets is, maar net meer op de grote auto's. Maar ja, hier waren vroeger ik 10 euro's. Ja. Dus ja, hier ben ik altijd wel betrokken bij het bedrijf. Ja. Had Timo dit altijd al wild? Of woed er ook wel eens boer worden of zo? Ja, had ik vroeger ook wel daar. Ja? Ja. Bakker, ik ga hier vakantiewerk doen bij de bakkerij. Ja? Toen ga ik naar Twevelen. Ja? Ja, vond ik wel mooi werk. Oké. De vrachtauto's, nou, een beetje de vrijheid die hier nam om te rijden. Ja. Ja. Overal bij de meeskendel en nou, lange afstanden rijden, wat ik wel graag doen. Ja. Ja, dat een beetje op jezelf, ja, dat had me wel overhalen. Oké. Het besturen van grote auto's, groot materiaal. Zo, kan de koeling weer uit. Ja, precies. Morgen. Morgen. Ja, het is altijd afhankelijk van de boot natuurlijk, hè? Ja? Ja, hoe laat de boot is. Ik krijg het ook wel eens 's avonds, donderdags bijvoorbeeld, of dinsdags. Maar nu is het dus weer op de dag zelf. Ja. Ja. Nu komt hij met 1 trailer, ik weet niet precies hoeveel erin zit, misschien een stuk of 40. Ja, soms hebben we heel andere aantallen. Ja? Ja. Dat is bijna niet aan te slepen. Of, Dan komt hij met 2 van zulke jongens. Ja? Ja. Ja, dat is aanpassen. Dat is een schakelen, zeg maar. Kijk, als je winkel aan een vaste wal hebt, dan heb je gewoon een beetje constante omzet. En hier is gewoon wel pieken en dalen. Ja. Maar dat is ook wel een stukje ervaring wat je dan hebt in al die jaren. Ja? Ja. Heeft u wel eens helemaal met een lege winkel gezeten of niet? Nou, helemaal leeg niet. Maar Nee. wel... Hij raakt wel eens leeg Ja? gedurende een drukke periode. Ja, dat gebeurt wel eens, ja. Kijk, als het veel drukker is dan het jaar ervoor, ja, dan is dat voor het systeem lastig op te pakken. Dus dan heb je wel eens wat gaatjes. Ja, ja we hebben het liever ook 's morgens heel vroeg. Maar dat zit er dus niet in. Nee, maar een vrachtbrood aan, denk ik. Ja, precies. Ja. Zal dat wezen? Nou, ik denk het wel. Ja? Ja. Laat die maar vroeg varen, Ja. voor die andere boot uit. Dan hebben we onze vracht ook eerder. Ja, nee, dat red ik niet op, denk ik. Nou, mijn collega die zou even helpen straks met emballage laden. Maar ik vroeg even hoe vier ik weer. Ik zei, dat red ik net op om voor die wel een boot te laden. Nood we toch in de buurt binnen, rieden we nog een rondje om een view tour. Dat is echt een Holmer dus eigenlijk. Ja, ja. Hoe mooi is dat? Het is wel thuis natuurlijk. Ja? Ja. Het is net dat ik het nog al daar mis, maar als het echt mooi waar is, simmers of in de weekend en we zijn hier, dan gaan we nog wel eens even, even naar het strand. Lekker met mooi waar, met de vrouw en de baan. En dan lekker van het mooie waar genieten. Ja. Timo is no chauffeur, maar hij denkt er wel over om in het bedrijf te stappen. Ja, daar ben we druk mee bezig, maar ja, ik denk wel. Jimmy broer zit op kantoor, maar ja, ik groei er wel er allebei wel het spul overnemen. Ja? Ja. De mem van Timo, Jacqueline Ridder, is daar wel wies mee. Eigenlijk zijn wij best wel veel aan het werk. Je hebt heel veel energie en tijd in dit bedrijf gestopt. De laatste jaren ook veel geïnvesteerd in nieuwbouw, in auto's.
materiaal. Dan is het prettig dat er kinderen zijn die in het bedrijf verder willen. Vader Timo de auto weer op een boord zetten kind, later hem nog vol bij de laatste klant, bij de emballage. Maar Larsen daar wil eens nog eens helpen, hè? Dan staan ze wel het spul graag ha. En ja, emballage, dat nou, ik kan zelf rijden, daar zit ik geen haast bij. Wij leven met het ritme van de veerboot. Als het laagwater is, vaart de boot langzamer. Komen de goederen langzamer in de winkel aan, dus wij vullen tijdens openingstijden. Klanten van het vasteland zijn gewend dat ze in de winkel komen en dat de vakken gevuld zijn. En hier moeten we eerst wachten tot de verspullen binnenkomen. We kunnen niet eerder beginnen, want onze vracht is er niet eerder. En we moeten wel langer door als de vracht er niet in zit voor sluitingstijd. En ondertussen moeten we de klanten ook nog helpen en te woord staan. Ja. Dus de meeste mensen hebben daar wel begrip voor, maar de toeristen uit de Randstad vinden dat vaak wel heel erg wennen. Ja? Ja. Wat hoort u dan? Nou, vooral op zaterdag. Dan komen ze hier 's morgens om 8:30 van we willen graag de krant. Waar is de krant? Ik zeg, die komt met de boot, meneer. En op zaterdag gaat er geen vroege boot, dus de krant is ook laat. Ja, maar ik wil koffie drinken en ontbijten en mijn krantje erbij. Ik zeg, ja, dit is het eilandgevoel. Even rustig aan. Om 11 uur komt de krant. Ja, precies. Dus, ja. Het spijt me, vergeef me. Ja. Hoe kan ik dit nou weer uitleggen? Ja, nou. Volgende keer beter, man. Ja, ik ga wel eens. Hoi. Ja, dat is Tim Heijs van de Piraten. Piraten? Ik zet de auto nou op een boord en dan helpt mijn collega in Halvert de auto er weer af. En die haalt hem weer leeg. En dan kun je hem weer klaarzetten van morgen. Maar daar stap je gewoon van boord af, dus... Ja, ik zet hem erop en dan ren ik er weer af. En dan bel ik met Halvert. En dan meld ik even dat er een auto op staat zonder chauffeur. En dan zie je hem er weer af op de andere kant. Ja. Ja. Nou. Bedankt. Ja, ook bedankt. En tot de volgende keer. Ja, best hè. Hoi. Hoi. Makkelijk. Sjoch na een week weer naar de oertocht, want dan volg je we fysiotherapeut Gerard Metz. En vinden we uit hoe je oud wordt op een eiland. En hoe oud bent u als ik vragen mag? Heel onbeleefd, maar... 96. 96? Ja, meneer. Ongelooflijk. Jonge man nog, hè? Hoe gaat het met je daar? We hebben elkaar al 80 jaar niet gezien, hè? Hallo? Ja. We hebben elkaar al 80 jaar niet gezien.